Hallo. Lieve, lekkere, leuke lezeressen, lezers, kijkers, kijksters van Linda TV. Ik ben Rick van Westerlaken en dit zijn mijn 25 favorieten. IMDb-app, waarbij je dus films, series, alle acteurs kan opzoeken, regisseurs. Vandaag is het dus Katy Perry met Help It With Rhythm. Maar morgen kan het zomaar heel anders zijn. Mijn favoriete moment van de dag is eigenlijk de ochtend. Boterhammetje met gekookt ei, zalm, een beetje hummus, een beetje avocado. De allereerste die ik zag, Bambi. Ik zou heel graag een talent hebben voor zingen. Dolfijn. In de woonkamer, op de bank. En dan kan ik naar mijn vers geschilderde muur kijken, waar ik allemaal leuke schilderijen heb hangen en een gewei. Ja, doei. Nou, ik heb 2,5 jaar een relatie, dus ik heb al een tijdje niet meer gedate. Maar ik vind het etentje altijd wel heel leuk. Bloemen. Pharrell Williams. Niet zozeer omdat hij zelf mooie platen maakt, maar omdat hij ook heel veel mooie platen maakt voor anderen. Ik hou heel erg van wijn. Vroeger kon ik alle geslachtsdelen van de wereld bij elkaar noemen, maar nu zeg ik kak. Onder het kopje favorieten komt geen enkele druk te staan. Mijn all-time favorite actrice is Julianne Moore. New York vind ik heel tof, ik vind Kaapstad heel tof. Maar ik woon in Amsterdam en daar ben ik het meest. Die stad ken ik door en door. En dat is op dit moment mijn favoriete stad. Pleasures for Men van Estée Lauder. Eigenlijk toch de Linda, ja. Goed gemaakt, ook journalistiek, mooie interviews, goede fotografie. Ja, complimentje. Spanje. Nou, weet je wat erg is van spreekwoorden? Is dat ik ze altijd door elkaar haal. En dan zeg ik altijd iets wat helemaal niet bestaat. Dus het schaap valt niet ver van de boom of zoiets. En zij gelooft in mij. Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst voor ons allebei. Een politicus die staat voor wat hij vindt. Die principieel is. En op dat gebied geen compromissen sluit. Wie zou dat nou kunnen zijn? Op dit moment zijn ze allemaal een beetje aan het glibberen wat mij betreft, dus heb ik niet. Dat is de Gay Pride. 3 dagen lang feesten, het leven vieren en de vrijheid vieren dat wij in Nederland onszelf kunnen zijn. Heel pijnlijk deze.